Wie is Drenthe? Wat is Drenthe? Wanneer is Drenthe geboren? We willen alles weten van Luciano Constantijn Donders Drenthe. Niet zo moeilijk. Wel een moeilijk mens. Geboren op 12 december 1925. Onder zeer moeilijke weeromstandigheden. Ik woonde op Laarwijk, plantage Laarwijk. December 2018. Eugène Drenthe, oprichter van NAX. Eugène Constantijn Donders Drenthe was veelzijdig op het gebied van de toneelkunst en maakte naam als schrijver van toneelstukken, regisseur, dramaturg, toneelspeler en voordrachtkunstenaar. Op 4 mei 1947 richtte hij NAX op. Hij was jarenlang bestuurslid van de organisatie en voorzitter van 1964 tot en met 1976. Binnen NAX heeft hij veel aandacht besteed aan het buurtwerk voor jongeren uit de buurt Frimangrong, Gemeenelandsweg en Bronsplein, waarbij sport en theater prioriteit genoten. In 1959 bracht hij zijn eerste toneelstuk Rudy op de planken. In zijn NAX-periode schreef Drenthe 15 toneelstukken die met veel succes werden opgevoerd. De onderwerpen in zijn toneelstukken bracht hij altijd met een vleugje humor. Hij was leraar expressievakken op de Algemene Middelbare School en het Surinaams Pedagogisch Instituut. Drenthe heeft grote verdiensten gehad voor NAX en was medeoprichter van de Volkshogeschool NAX te Lelydorp. NAX benoemde hem tot haar erevoorzitter. In Nederland heeft hij met succes zijn theateractiviteiten voortgezet en 4 gedichtenbundels uitgebracht. In 2005 kreeg hij van de stad Rotterdam de Erasmus Speld. Eugène Drenthe.